omdat dat in de eerste plaats een grote meerwaarde heeft en je kan enorm differentiëren. Het is een uitdaging voor de leerkracht en ook voor de leerlingen. Maar als leerkracht is dat ook een enorme steun en sterkte ook om mee aan de slag te gaan. Ik zou zeggen, I3, wij hebben dan in de tijd enorm veel softwareprogramma's uitgetest. En I3 kwam daar wel als een van de betere, zo niet de beste uit. Daarmee bedoel ik dat je meest kan differentiëren, meest kan implementeren, integreren in je lesgeven, in je onderwijs, zodat je als leerkracht rustig voor de klas staat en dat je weet, alles staat in mijn les, alles kan ik tonen, er zijn filmpjes, er zijn trucjes, er zijn tips die ik kan geven. Je kan leerlingen sneller loslaten, dus ik denk dat je mee al... Die implementatie, dus zoals ik al zei, we starten hier met notebook. Ik was de enige die daarmee wilde werken, want dat bord, we hadden dat toevallig gewonnen door een wedstrijd en dat stond hier in het restaurant. En we dachten, en ik dacht tenminste, van dat kan toch niet dat dat bord onder het zeil daar blijft staan. Allee, dus ik heb de handleiding toen genomen en gezegd, ik ga dat proberen. In de kerstvakantie ben ik daarmee aan de slag gegaan. Ik heb dat geprobeerd. Er kwam geen rook uit en het ontplofte niet. Dus, maar ja, in die tijd, dat was 16 jaar geleden, moet wel weten, wij zijn niet opgeleid in ICT, met ICT. Wij moesten alles zelf doen. En ik moet zeggen, de andere collega's stonden daar heel sceptisch tegenover. Dat was van, ik ga nu een keer in het West-Vlaams zijn, dat moet goed zijn. Al dat werk. Dus om te vertalen naar de rest van Vlaanderen. Je moet eigenlijk wel zin hebben om dat te willen doen en al dat werk daar te willen insteken. Nu, het is wel zo dat je dat niet alles in één keer moet doen. Ik heb dat ook niet gedaan. Ik heb vak per vak, jaar per jaar, bijvoorbeeld één vak per keer. Dat is al ruim voldoende om daarmee te starten. En dan was dat op den duur dat de kinderen... Dus ik moest mij dan toen nog verplaatsen naar het lokaal waar dat bord stond. Want in mijn klas had ik er één. En de kinderen vertelden mij, juffrouw, het is tijd. We moeten weer naar het lokaal waar het bord staat, want het is weer die les. Dus dan voelde ik al, hola, die kinderen zijn getriggerd. En ook al, ik heb ze al gemotiveerd, vooraleer dat de les begint. Dus je voelde altijd daar zeker een meerwaarde in. Dan hebben de collega's stap voor stap zo eens komen kijken en komen observeren wat dat wel inhield. En ik moet zeggen, na 3 jaar hadden alle collega's een bord, een digitaal bord in de klas. Dus ik was daar wel heel fier op. Dat is zeker positief. De kinderen zijn dat zo gewoon. Vooral kan je gaan differentiëren als leerkracht. Dus je kunt zo 3, 4 groepen maken en elke leerkracht weet dat. Kinderen die na 5 minuutjes, soms na 2 minuten al weten waarover de les zal gaan. En die kan je dan aan de slag zetten. Je gaat dat wel zien op de foto's die je dan daarbij voegt waarschijnlijk. Dus ze kunnen zelfstandig aan de slag. Hebben wij niet meer nodig, als het ware. Ze mogen ook tips geven aan elkaar zonder de uitkomst te verklappen of de oplossing. Dus dat is zeker niet nodig. En dus daar zien ze filmpjes, tips, tricks, alles. Ook andere werkvormen, dat niet altijd is een blaadje of naar het scherm kijken, maar dat ze ook echt aan de slag gaan. Ja. En dus de kinderen, je ziet het, heb dat ook meegemaakt. Ik moet echt zeggen, hastjes, scherm naar beneden, we gaan stoppen met de les. En dan pas als ik zeg, hastjes, scherm naar beneden, het is gedaan met de les, dus daaraan zie je, ze zijn geconcentreerd bezig. En ik heb ook dan ook de tijd om met de zwakkere kinderen mij volledig in kleine groepjes mee bezig te houden. Wij werkten eigenlijk vroeger al op die manier. Wat is er meer gekomen door de pandemie en door de corona en covid-toestanden? Dat wij de kinderen nog meer lieten lessen doorsturen naar ons. Dus als ze in de klas zitten, is dat niet nodig om telkens hun werken door te sturen via I3. Dan heb je daar in de klas controle over. Maar ook de interactie met thuis, dus de ouders konden perfect ook alles zien in de les waarmee dat de kinderen bezig waren. Wat doen wij nu een gevolg is dat wij meer lessen in de klasroom plaatsen, dat zij dan kunnen gebruiken als tip als ze een huistaak moeten maken.
En dan zie je wel, de kinderen kunnen daar volledig zelfstandig aan de slag mee en kunnen hun huiswerk ook zelfstandig maken binnen een korte periode. Want anders als ze vastraken, er is daar niemand. Ouders zeggen, wij weten niet hoe het aangebracht werd in de klas. De juf is er niet of de meester is er niet. En nu wel. Dus dat is wel, het is versneld. De evolutie is wel versneld. En ik denk dat iemand die dat nu nog niet inziet, dat dat een meerwaarde is. Classroom is eigenlijk voornamelijk opgestart door de COVID-periode, omdat wij kinderen taken moesten sturen en ook communicatie met lessen. Dus dat was voorstellen van Google Forms en documenten. Maar allee, voor de kinderen op den duur werd dat saai of bengeloefeningen, je kent dat, maar dat, op den duur, dat is voortdurend hetzelfde. Ja. Wij zijn daar eigenlijk niet in meegestapt. Wij hebben van eerste keer gezegd, wij gaan onze E3 en we waren daar heel blij mee dat jullie ook die overstap hadden gemaakt en ervoor gezorgd dat wij die lessen konden linken in de classroom. En dat was dat gewoon maar een klikje geven en je les zit erin. En die kinderen zien de les thuis of in de auto of om het even waar. Als ze wifi hebben of internet, ze kunnen daar overal mee aan de slag. Maar ja, dus allee, ja, je ziet nu ook wel aan mezelf dat ik geen jongere leerkracht meer ben. Dus ik sta al enkele jaren in dit vak. Maar dat kan je inderdaad, dat is eigenlijk gemakkelijk. Hè. Je ziet Sanderendaas, ah, je moet dit vak geven, die les, die les, die les. Je klikt op die lessen, voilà, het staat er nog allemaal in. Maar je hebt ze al 2-3 jaar geleden of vorig jaar gemaakt. Ze zijn klaar. Wil je er nog wat bijvoegen, je kan. Wil je er niets meer bijvoegen, je hoeft niet. Maar je bent startklaar. Hè. Dus van lesvoorbereiding. Je kan niets vergeten, want het staat allemaal in je E3 Learn-up les. Dus dat is eigenlijk voor de leerkracht een enorme geruststelling. Want vroeger, dat was nog maar blaadjes leggen aan zo sleutelwoorden. Het mag dat niet vergeten zijn en dat niet vergeten te tonen. Of dat uithalen en dat moet zeker nog aan bod komen. Terwijl nu, ik heb dat niet meer. Ik kom naar de klas, ik start mijn computer, ik start het scherm, ik zet mijn lessen open voor de voormiddag en ik ben klaar. Voilà. En ook als de kinderen binnenkomen, zij weten dat perfect. Zij werken ook met dat bord. Als zij klaar zijn met iets, zij gaan naar het bord, ze tikken de planning aan, ze weten hoe dat moet en zij kunnen volledig zelfstandig aan het werk. En dat hebben ze heel graag. Nu, ik zou bijvoorbeeld zeggen, oei, dat is alleen maar voor 5 en 6. Maar pas op, ik heb ook het eerste leerjaar gedaan, het tweede, het derde, het vierde, het vijfde en het zesde. Dus alle leerjaar. Dus je kunt het elk leerjaar implementeren. Maar inderdaad, eerste graad ga je meer met pictogrammetjes moeten werken en daarin stoppen. Wij kunnen inderdaad al meer werken met woorden en sleutelwoorden en een stappenplan die geschreven is. Maar dat is voor elk leerjaar zeker de moeite. Ik heb inderdaad al gezegd, elk leerjaar werkt hier wel soms met E3, dus niet elke dag. En het vijfde is dat elke les elke dag met E3. In het begin, als ze hier in september aankomen, dus in het vijfde leerjaar, inderdaad, ze zijn al wat oudere kinderen op de Van de Laren school. Zij gaan inderdaad het projectiescherm wel herkennen, maar zelf aan de slag hebben ze daar nog maar weinig mee gedaan. Gewoon soms een prentje verschuiven of eens aan het bord met de pen iets schrijven en daar blijft het bij. Dus je ziet in het begin nog wel van de kinderen de angst van oei, oei, hoe moet ik daar nu mee werken? Maar ik moet zeggen, u mag na, ik ga nu niet zeggen na dag 1, maar toch ga zeggen na week 2 in september, dan komen zij al naar bord, tikken zij op dat pijltje dat ze weten, we moeten eerst daarop tikken. Zij typen, zij werken met de Chromebook. Dat gaat heel snel, want zij zijn geboren in zo'n generatie, de schermen. Ze zijn al aan het pinchen en aan het swipen. Dus dat is voor hen niet nieuw. Hé. Voor ons als leerkracht is het soms meer dat wij zenuwachtiger zijn dan de kinderen zelf om aan iets nieuws te beginnen. Terwijl de kinderen hebben die vrees niet. Zij springen daarop en zij proberen uit. En missen ze wel, dan missen ze een keer terug. En dat moeten wij als leerkracht ook wel soms meer durven. De ouders zijn ook heel tevreden. Ik moet zeggen, ik heb nu met het oudercontact, en er is al elk oudercontact gebeurd, dat de ouders mij zeggen, maar juffrouw, dat is wel heel interessant dat zij die lessen kunnen. Want zij hadden zelfs ook vrienden die in het onderwijs stonden. En ze vroegen, ga je in het weekend, want ik geef in het weekend geen taken, een keer iets posten in de klasroom, want ze komen op bezoek, zodat ze dat eens kunnen zien, dat programma E3, hoe dat werkt, want dat is subliem. Dus moet je nog meer zeggen, dus dat komt niet uit mijn mond, dus je hoort dat, en de ouders zijn ook weten dat waarmee dat we bezig zijn.